De leukste, opvallendste en meest nieuwsgierige reportages van Omroep Friesland. Welkom weer bij deze week. Mijn aast de volgende onderwerpen. Jasper S. volsluit Tarekkenber in zaak Vaatstra. Nije Cambuur-trainer op hand droegen bij VVOG. En Saruga Stouw, maar mijn lieds hetje. Dit en meer in deze week. Jasper S. had bij volle bewustwezen Marianne Vaatstra in 1999 om het leven gebracht. Nevens zaakkundigen is de vertochte uit Oudwoud volslijnd te rekeningsvetber. Op de proforma-zitting van de middag waard de aanklacht van moord en verkrachting voorlezen. Ik werd bekend dat het boesmes dat Marianne mij vermoord is, voen en onderzocht is. En op 28 maart wordt de zaak inhoudelijk behandelen. Bij de rechtbank in Lauwert stiert verslagjouwer Auke Zeldenrust. Auke, de familie Vaatstra en Jasper S. die zeggen elkaar voor het eerst. Hoe weer dat? Ja, de kist wel zeggen dat dat wel een spannend moment weer. Na 13 jaar Bouke Vaatstra, de confrontatie met Jasper S. En we zien het met z'n allen in de zittingzaal. En de familie ziet het achter mij op de tweede riege, de hele familie Vaatstra. En toen ging de deur open en daar kwam de vertochte Jasper S. binnen. Bij een boeg de holle. En ik zeg aan Bouke Vaatstra dat hij heel graag zien wil in zijn eigen. Maar dat kon niet. Maar het was een moeilijk moment voor Bouke Vaatstra. Dat wie wel van zijn gezicht uit te lezen. En de vertochte zelf, die kwam binnen met een boeg de holle, die ging zitten. En die had ik de hele zitting zat erbij zitten. Dus we hebben niks van hem yet. En heel weinig van hem zien. Maar wat wel heel duidelijk was, is dat het een verbjuistering weer van... Is dit nou de matter van Marianne Vaatstra? Dit tengere mansje, dit liedse baaske, zat ik wel jaren joet. Wie al een keer in wat neemt wilt een proforma-zitting. Dus eerder nog net inhoudelijk hoe de zaak praat. Wat barre er wel? Nou, het was in elk geval heel druk met een hele soort journalisten. Want ja, elke een wil toch wel weten waar zit hier achter de moord en verkrachting van Marianne Vaatstra. Er is wel het een en ander bepraat en daar maken wij van een beetje een bijdrage van. De verdachte Jasper wordt verweten dat hij op 1 mei 1999 op het fietspad van de Kenningswei bij Veenklooster onder bedreiging van een mes Marianne Vaatstra heeft gedwongen mee te lopen het weiland in, waar hij haar heeft verkracht door seksuele handelingen met haar te verrichten. Vervolgens heeft hij haar met voorbedachte raden gewurgd met haar BH en de keel doorgesneden in zijn zakmes. Dat boesmes is het wapen dat Jasper S. Marianne Vaatstra ombracht had. De veehouder uit Oudwoud had de eerste week na zijn aanhouding in november niet sissen wilden. Maar daarna had Jasper S. alle meiwerking verleend en is wie het weinig onderzocht door een psychiater en een psycholoog. De unanieme conclusie is dat geen nader onderzoek noodzakelijk is door het Pieter Baas Centrum. Dan wel een andere instantie om een oordeel te kunnen geven over de mate van toerekenbaarheid. De conclusie van de deskundige is dat de verdachte volledig toerekeningsvatbaar geacht wordt voor de hem verweten delicten. Dat betekent dat Jasper S. naar alle gedachten geen TBS krijgt, maar alleen nog een celstraf. Justitie wil zo gauw mogelijk de zaak inhoudelijk behandelen en dat gebeurt op 28 maart. In deze zaak, waarin de familie Vaatstra en vele anderen jarenlang in afwachting zijn geweest van duidelijkheid, vind ik een voortvarende behandeling op zijn plaats. Ik de vertochte zelf wil dat, zo vertelde zijn advocaat van de midje. Wij kiezen daarvoor omdat de verdediging ook van mening is dat een vlot strafproces in de eerste plaats in het belang is van onze cliënt, maar het zeker niet in de laatste plaats in het belang van de nabestaanden en de samenleving, die inderdaad lang op dit strafproces hebben moeten wachten. Reetriedster Atsje Keulen-Deelstra van Jeensum is juist op 74-jarige leeftijd verstorven onder gevolgen van een herseninfarct. Ze wie de meest succesvolste Nederlandse reetriedster eer. In de jaren 70 verrassen ze de reetriedvrouw toch op relatief lette leeftijd de ene naar de orenprijs in de wacht te slepen. Doet in april 1966 de laatste van 3 BNB'en weer, toch dat ze al een oorski van het reetrieden. Maar in november van dat jaar waren die al wiepenen en doe ze dan het litten. Maar een soort titels te gevolg. 4 keer waren ze wereldkampioenen, 3 keer Europees, 4 keer Nederlands kampioenen allrounds. Ze won 1 zilveren en 2 bronzen medailles op Olympische Winterspelen in Sapporo 1972.
In 1974 nam Atje Keulen-Deelstra definitief afskiën met een wraad en een Europese titel. Daar komt Atje Keulen-Deelstra met een geweldige overwinning. Wat is dat in 1999 werd in Jensemse uitroepen tot Frieske reetriedster van de eeuw. Een sportvrouw met een indrukwekkende carrière. Wat ze haarzelf pas op lettere leeftijd realiseert. Ik vind toch als Friesinne en ja, als een gewoon famke van het dorp, dat je dan met samen voor jou ook een wereldkampioen wordt. Dat begin ik nou dus een beetje te beseffen. En dat ik draai er iets van we, maar ik denk er nou wel meer aan als toen ik volledig in het geïnteresseerd is. Atje Keulen-Deelstra is 24 jaar geworden. Dat was uw selectie voor jou uit de meest nieuwsgierige reportages. Verder nou maar de sport. Nog een liedje hier en dan keert Dwight Lodewegers bij Sportclub Cambuur weer waarom in het betellen voetbal. De 54-jarige trainer die oude hier bewust een stap waarom naar de amateurs om het even wat rustiger rond te doen. Bij haatklosser VVOG uit Huddewiek, de club die het Lodewegers zijn trainerscarrière ek begon, werd hij mij Iepen Jerms ontvangen. Maar nooit dit seizoen verliet hij het vertrouwde plak dus alweer. We volgen Lodewegers oude sneun bij een thuiswedstrijd van VVOG. Het lijkt Friesland wel zo koud, hè? Gevoelstemperatuur is min 68. Rom van de wedstrijd in Staphorst rent Dwight Lodewegers met een dik pak papier onder de erem richting wedstrijdbespreking. Hij had nogal wat informatie opgeschreven voor de spelers. Het meeste is net niet meer voor de selectie. Het is bekende kost. De kracht van reclame is herhaling, als je het vaak hoort. En ik vind het eigenlijk ook in de voetballerij zo. Het gaat vaak om het herhalen van dingen. Niet elke training hoeft er weer helemaal anders uit te zien en allerlei nieuwe oefenstof te verzinnen. En ook in je besprekingen zijn er ook vaak dezelfde dingen die terugkomen. Voor een groot pad draait het nevens de trainer maar om één ding: duidelijkheid. Ja, voor mij is dat heel erg belangrijk. Dus begin je een seizoen, dan moet je eigenlijk in die eerste week of 2 weken moet je al heel veel duidelijkheid geschapen hebben. En of dat nou gaat om, ik noem ze dan huishoudregels, hoe ga je met elkaar om? Daar afspraken in maken, daar begint het eigenlijk mee. Want je wilt ook duidelijkheid hebben in het veld. Dus ook buiten het veld en in de omgang met elkaar. De bespreking der wil Lodewegers is net bij haar. Dus zullen we even in de bestuurskamer van VVOG. Daar vinden ze het spietig dat haar een trainer na 1 seizoen alweer voortgaat. Er zijn maar weinigen die, naar mijn idee, moet ik erbij zeggen, die ik ken, die zo gedreven zijn. Dat is onvoorstelbaar. Want hij wil eigenlijk alleen maar trainen. Hè. Ook met die sneeuw zegt hij gewoon, jongens, we gaan trainen. En hoe of wat, er wordt van alles gedaan, maar hij gaat trainen. Ja, en die jongens die gaan daarin mee, die vinden dat fantastisch. Ja. Hij brengt dat heel goed over. Ja, zeer precies. Een echte aderlating voor uw club dus? Ja, zonder meer. Ja, wat dat betreft is het heel moeilijk om een tweede man zo te vinden die dat allemaal in zich heeft. Hè? Tijdens de warming-up zit Lodewegers dicht bij de spelers. Nevens hem is het wichtig om een goede combinatie te vinden tussen momenten dat je boven de groep staat en momenten dat je er tussenin staat. Vroeger was een trainer veel meer een dictator als het ware, hè, om het even oneerbiedig te zeggen. Maar tijden veranderen. Hè. De jongeren die krijgen steeds meer een stem en hebben een mening en willen die ook uiten. Dus daar moet je in dat verhaal ook mee. En ik vind het wel zo prettig. Ja, daar staat u wel voor open? Ja, absoluut, zeker. Ik vraag hun heel veel juist. Ik vraag heel veel wat hun mening is. Wat vinden zij daarvan? En dan hoop je een goede feedback te krijgen, hè, waar we wat mee kunnen. Want als ze het zelf de oplossing hebben en aangeven, dat is het beste wat er is. Bij de ziektocht naar een trainer vond Cambuur het wichtig dat de naaiman goed geerwerkje kunnen mast met de assistenten. Henk de Jong, Jan Bruin en Sander van der Heijden, man die de Cambuurcultuur bewaken matten, wien al fastlijn en daar mast de naaie trainer bijpassen. Nevens Henry Brink, assistent van Lodewegers bij VVOG, zit het maar de geerwerking wel goed. Je kunt als assistent zoveel van hem opsteken. Het is een heel rustig mens, laat veel toe. Geef ruimte voor een mening. En ik vind het jammer dat hij gaat. En ik denk dat Cambuur gewoon een hele goede trainer heeft aangetrokken. Jongens, Martijn, organiseren! Lodewegers wordt toch een aantal mensen omschreven als restige man. Als we hem tijdens de wedstrijd observeren, bloedt er net een soort van urijn. Hij is druk, beziekert zijn ploeg hield hij bij te sturen en libbert bot maai.
Nou ja, zeker. Ja. Ik ben een liefhebber van voetbal. En weer wat ik zeg, soms loopt het in de wedstrijd, dan kan je heel kalm zitten. En soms dan moet je je team wel eens een beetje ondersteunen. Zo, hè. Dan moet je ze, er ging op vele fronten gingen de dingen verkeerd. En dan probeer je ze over een dood punt heen te helpen. Ja. De spelers van VVOG binnen lyrisch Koelodewegers. Ze rennen met hem voort en zijn benamend te spreken over zijn voetbalkennis. Ja, hij weet ons tactisch gewoon wel goed neer te zetten. Hij weet ons altijd te motiveren en op te laden voor een nieuwe wedstrijd. Dus ja, het is gewoon, ik vind het gewoon een toptrainer. Ik denk dat het de beste trainer is die ik tot zover gehad heb. Dus. Bij de presentatie van Lodewegers in het Cambuurstadion wordt de trainer omschreven als no-nonsense. En daar kan hij hem wel in vinden. Ja, maar het is niet zo dat ik iemand ben die altijd maar recht voor zijn raap is. Ik ga wel van het goede van de mens uit. Ik wil graag ook wel meningen horen. Dat is prima. En als iemand rare dingen gaat zeggen of roepen, ja, dan vind ik daar ook wel wat van. Maar nou, ja, no nonsense, ja. Ja, misschien klopt dat wel, ja. Maar dan op de goede manier, denk ik. De wedstrijd tussen VVOG en Staphorst eindigde trouwens in 2-2. Bij VVOG is ze daar tevreden mee, maar aanst bij Cambuur zal een punt in een thuiswedstrijd net genoeg wezen. Een reportage uit Boppenslag wie dat, het sportprogramma van Omroep Friesland. Van meer beelden en berichten zorg op omroepfriesland.nl. Ze zitten wat mooi een probleem. Aan de ene kant willen ze wel graag zien wat er al hier te beleven valt. Maar aan de andere kant ben ik bang dat ze dan de kloof wordt jouwen en dat de grapper dan zo'n beetje al is. Maar nevens programma maken Sjoerd Iberma valt het al hier voor wat daar. Hij kreeg het farmakoor om alvast bij de nieuwste voorstelling van Bujoch te zien. Friesland Wonderland. Die het morgen in première gaat hier in Ljouwt aan de Tesselskadestritten. Het is een satirisch stuk dat gaat over hoe Friesland er mogelijk over 30 jaar uitzien zal. En dat heeft de vorm gekregen van een museumvisite in het jaar 2045. Welkom bij de Slag bij Warrens. Mijn naam is Siebe Magginga. Hallo, leuk dat jullie er zijn. Welkom bij de Slag bij Warrens. Welkom. We zijn net officieel hier, maar Jimme krijgt een voorproef. Dit is de Bosbergzeel. Dat verwijst naar de Slag bij Avondskeer 2020. Er wordt ons sport dienen, maar het is wel een oude mannensport. Ik kijk over de verschansing. De granaten ontploffen nu verder. En de eerste golf die vormt zich. De manschappen, gescheiden door enige meters, een lange lijn van vlekken, hollen voorwaarts. Zonder een kreet, zonder trompetgeschal, in de grootste stilte. Het is een hele hilarische voorstelling, maar de ondertoon is wel heel kritisch die we hebben natuurlijk. Want wij weer wel op een gegeven moment een beetje clear maar dat ophemelje van de Fries. En we waren op een gegeven moment wat lelijk van nou ja, het DNA van de Fries en de vermarkting van Friesen. En toen dachten we op een gegeven moment, ja dat ben we zelf ik. En wij zijn eigenlijk de dupe van de vermarkting van Friesland. En die ondertoon, die serieuze ondertoon, die had elk mijnaam in zijn eigen voorstelling. Ik ben hier in het Nije Fries Museum 2044. En ik ga hier van alles en nog wat te kijken. Wat doe destijds hartstikke hip en modern weer. Dit authentieke picknickkleed van de Boetendoor-eaterij op Culturele Haatstedt 2018. Dat weer een groot succes, gastvrij Friesland. Dit is al wat we verstopt hebben in de rin van de tijd. En wat nou weer naar Boeten komen kan. Nou ja, dat wil ze hier in deze omkrieten. Hartstikke illegaal, nevens mij. Hartstikke illegaal, ja. Het is eigenlijk een museum wat net besteed maakt, want we leven hier onder de bezetter. Dus ja, meestal moet er stiekem komen. Het is een museum in opbouw en het is ook al even verdekt. Hè? Want als wij ontdekt worden, dan ben je weer zwier de klos. Dit is de romte van de laatste bedenking van de Slag bij Warrens in 2019. En hier is de voorzitter van de laatste bedenking. Je mag wel even mooi praten. In deze zaal is de bedenking van de Slag bij Warrens te zien. Die organiseer ik dus elk jaar. Dat doe ik altijd met heel veel plezier. Dat doe ik nu al zo
14, 15 jaar doe ik dat al. En nou ja, vandaag dat het dan nu in het museum is gekomen. En nou ja, dat is natuurlijk hartstikke leuk dat het nu ook in het museum staat. Dat mensen toch een beetje kunnen weten van hoe zit het dan met die Friese tradities? Hoe gaat het allemaal? En ja, het is natuurlijk een enorm groot volksfeest. Ben er nog van die dipfries en crackers vroeger die erop aankomen? Nee, dat is helemaal voorbij. Er komt nog wel een voorzitter van de Friese Volkspartij. Maar dat hele extremistische wat ze destijds hadden, dat is er niet meer. Het is gewoon de liefde voor de cultuur. En ja, dat merk je aan al die artiesten die hier komen op te treden. En dat geeft mij elke keer ook een heerlijk gevoel natuurlijk. En dit is een prachtig museumstuk. Dit binnen de oudste nutten van Friesland. En doet zij amper meer inkomen, door haar ze in de laatste regionale televisieuitsturing van Omroep Friesland, had ze nog een Frieske Bert en Ernie maken. Hey Bert, ja. Hier achter deze door, daar zit de laatste Friese exoot. Het jaren in Boeteland West, hij is allergelokst rondkomen. En wij hebben hier in ons museum. People do forget what a huge, huge star he was. I want to be loved by you, just you, and nobody else but you. I want to be loved by you alone. When I sing this song, it always reminds me of primary school. I was in primary school in a little village near here, you know. It's called Veenwouden. Ik speel de rol van een Miss Tony, maar uiteindelijk mezelf, Teun. En ik ben ooit naar Boeteland verhuizen, omdat ik heel goed imitaties doen kon. En ik ben daar groot geworden met Marlene Dietrich, Marilyn Monroe, Edith Piaf. En uiteindelijk, na het versterken van mijn oren, ben ik waarom kwam in Friesland. En hoe ik datzelfde hier ook bieden, maar bleek ineens dat imitaties van Terke en Griet volle beter omsloegen. Daar kreeg ik het applaus mee. En daar word ik lelijk om in mijn stukje, want dat is net wat ik wil. Ik wil vernijing brengen en ik mij mezelf niet wezen. No, rien. No, je ne gratte rien. Ni le bien que mon fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. No, rien de rien. Is het leuk om een vrouw te spelen? Ja, het is compleet anders wat natuurlijk normaal is. En ja, ik bedoel, ik ben een fysieke speler, dus ik maak altijd heel erg gebruik van mijn lengte. Dus dat ik in een panty onderin en dat is mijn lange skonkenshirts, lippenstift, make-up. Ja, daar hou ik altijd heel erg van. Dit, mooie vrouw, is Janne Wietske de Vries. Zij wie deputaire van cultuur. En zij wist als je een oor dat je net naar het vliegen zit, maar naar de toekomst. Zij nam u's onder hand. Zij wie voor u een soort mem. En wij lijnen bij haar onder het borst. Janne Wietske de Vries eigenlijk als icoon, als u's mem 2018 deel zetten. Nou, omdat ik wel kritisch ben in de culturele haardstad en alle oren dingen die er... Friesland Vaart en Frieske Vierzichten en Fries Festival. Nou ja, daar is Janne Wietske de Vries is daar wel u's mem is maar van we moeten Friesland op elkaar zetten. In een droge zon zijn blik gericht op zijn hoogste puur. Ik haal diep adem en ik zeg, handen omhoog. Handen omhoog. We is voor het kaartje spannen litten hier net matten. We het verschieten. Excuus. Je hem houdt een mem. Sorry. Dat niet Friesland dan wist. En... Sorry. Spijt me. We gaan. Spijt me. Jammer. Al wij in een soort profiel passen moeten, we eigenlijk net inpassen, maar dat is toch toch een soort marketingbureau. Ja, dat verrekken we ten alle tijden. He, wij hebben ook een vaststelling in de culturele haastheid op Oudsterdiek, maar het is wel uw vaststelling. En als we daarom leren kennen, is het prima. Maar als wij in een keurslijf drukt worden van sa mot het, dan jekje wij jou. 28 februari openen wij de deuren van dit museum. Wij wachten nog op portretten van Wout Zielstra, Sven Kramer en Ilke Lok. Boe,
Je zoekt naar deze week maar de leukste reportages van Omroep Friesland van de Oranje Weken. Wil je die reportages nog recent, zoek dan op uw site bij Uitsturing Mist. Die kost me te vol. We zullen aan naar een bezien, jongen. Krijg me te vol, joh. We zullen aan naar een keer goed bezien. Meer zeker dat het deel weer bereikt groeit of zo. Ja, maar wie kan ik hem ook druiven? Het is wel een mooie trouwens. Mooi mens. Ja. Ja, die 21. Mooi ding, hè? Wat 3-4 jaar oud. Ja, mooi oud. Maar ik moet eigenlijk nou wel wat houden, ik ga het niks op zien. Nee. Dat is wel mooi. Oh jongen, wat een lakje, hè? Nee, we hebben niet verkeerd. Ja, maar de vrees met de volle hield. Ja, kom. Deze toon. Ja, maar ik zei al, de meeste deelt meer bereik groeit, maar dat is dan net. Ja, maar je zit nog genoeg. Deze kennen we ook bij. Dat is weer, maar dit doet dat zeer oneigen. Ja. Nou, wat hoor ik? De helft minder. Ja. Zand van een heel bier en heb. Vind je het net in Friesland zo mooi? Nee, dat heb ik wel zien. Dat heb ik wel zien. De vrees dat geldt even, maar... Ja, dat is zeker. Ja. Nou, elk twaalf heel doen. Alles bij waarom? Dan gaat er een man voor. Ja, dat geeft me eigenlijk wat roepen nou, joh. Ik kan allemaal maar naartoe doen van horen. Dan moet je het nog weten. Nou, je hebt met net een rare vent dat je verkracht hebt. Maar goed. Ah, het is wel een verrekte mooie, dat houdt niks. Joh, heb je nog wat steen? Ja, joh, maar ja, ik ben er hier nog verzamelen, je weet wel. Wat maak je er al heel mooi? Ja, die vraag ben ik wel eens vaak gesteld, maar ik ging maar een moeilijk antwoord op vinden. Om eerlijk te wijzen. Mensen worden wat hebberig. En een stel boten? Ja. Ja, ik ben soms ook nog wat boterig geweest. Dus als het allemaal gaat met een dijkdoorbraak, dan... Wat zie je hier niet? Dan kijk ik vooruit. Hey? Dit binnen de maten wat? Ja, ik ben een onrenners, hè. Ik ben een onrennenkamp. Bootvlucht lekker anders. Ja. Ik doe wel eens wat handel met de mandjes. Ik ben een verkeerde jongen, hier. En geen gewone, weet je wel? Nee? Nee, ik ben geen trosnij meisje. Nee. Maar die komen hier zeer misschien de echte trosnij mee, die komt hier net, denk ik. Want dat is hier heel wat zien. Ja, maar de meeste mensen kwalificeren natuurlijk het rotzooi, het maakt mij die rotzooi. En ja, dat went blijft wel. Daar trek ik me helemaal niks van aan, dat kan me niet schelen. Dat zeiden vaak mensen die gewoon helemaal niks hoe de wasrijden haalt hier, weet je wel. Je wil leven in een wereld van gebloffeide tuintjes. En ja, dat mag je van horen. Wat nou krijgt de liefhebberij echt is, weet ik net. Dus ik ben in feite wat net een echte verzamelaar in die zin.
Want die hadden al die schema's en alles in hiertal. En ja, ik ben zo roerstaal, weet je wel. Dat maakt het mij eigenlijk niet uit. En eigenlijk moet ik nog graag even hier en een reis in een meisje, want ik vind de wereld schitterend. Ik ga een protestation, maar lang alles net natuurlijk. Hè. Je gaat eigenlijk nog maar weinig zo. De wereld is zakken uit, jongen. Dat is net leeuwen. Maar ja, als je de tijd hebt, je wat in. Je wordt ouder, een stukje voor je been. Dus je let ik net alles even achter. Je wordt wat zwaarlijker, weet je wel. Als je wat ouder wordt. Zo werkt dat. Maar dus als morgen al dit spul op eens vet wie, dan... Nou ja, dat het voor het helle wordt, maar als ik het net meer hier, word ik net ongelukkig mee van. Absoluut net. Nee. Ik ga hem in principe van Jelle krijgen. Daar ben ik hem nog altijd dankbaar voor. We kijken er heen op. Ja, joh, ben ik maar het hoentje? Och jongen, dit hoentje dat wordt aan gift. Dat wordt net leeuwen. Dat wordt net leeuwen. Hoe malen we daarmee binnen? Ik ga altijd grote hoen, maar ik weet net dat een licht hoentje zal leren bij de koer. Maar de eerste en jongen de laatste. Jeetje, dit wat voor een dikke. Dan doet ze het los. Het maler worden. Maar je zorgt er zo stoer uit, maar je bent dus wat een zachtaardige type, toch? Ja, wat maak ik daar nog van zeggen, jongen? We gaan protte beesten maken. Vanwege het werk. Maar het ligt je nooit helemaal ongemoeid. Heel in slachten? Als het doet toe naar beesten. Ligt je nooit helemaal ongemoeid. En krijg je dat je ouder wordt, dat je wat weekhartig wordt, weet je wel. Zo ervaar ik het ermee. Heb je er dan wat een schuldgevoel bij je? Nee, dat is natuurlijk onzinnig. Ik bedoel, toen we het werk en ja, dat weet ik net een dochter nog dat. Maar om het nou te zien vind ik, had ik net vol aardigheid mee. Dus dat is me net plezier mee. Maar ja, dat weet je net letterlijk als je ouder wordt. Dat wil ik wezen. Jo, heb je dan wel een plotte verzinnenslachter dat je dit al je betalen kennen? Nou, dat mag net toe drillen. Net toe drillen. Ik wil net toe nul gaan, maar nee, maar ik kan me wel redden. Ja, is net een aardigheid. Dank je. Kom eens even. Ho. Ik ken wel goed, hè? Ja. En ons hier het nice, de sport en de cultuur en orenzaken van deze week. Na je week ben je er weer. On time.